Hoi iedereen, ik begin even 5 minuutjes eerder met live gaan. En je zou misschien wel denken van, wat doet die mooie bosbloemen hier? Het is natuurlijk een mooie vaderdag. En die heeft mijn man gekregen, Ben heeft die gekregen van de kinderen. Dus dat vind ik, we hebben hem eigenlijk werd net aangebeld. En hij van, wat is er aan de hand? We was eigenlijk glad vergeten dat het vaderdag is morgen. En blijkt dus dat kwam de koerier ineens aan de deur. Dus dat was leuk. Goed, dus super bedankt kinderen. Nou, en live weer. We gaan live en we gaan het hebben over dubbele kaarten. En het is tevens een oefening voor jullie. En voor mij ook even kijken van of er mensen live komen. Mocht dat zo zijn, dan kan je gewoon, als jullie komen zeg maar, ik zie dat er al 9 mensen online zijn. Ik zie jammer genoeg niet wie jullie zijn. Dat is altijd wel heel erg jammer. En dat heeft ermee te maken, dat weet ik eigenlijk niet. Ik vind het jammer dat Facebook dat doet. Maar als jullie zeg maar iets schrijven, dan zie ik het wel. Hey, goedemiddag Helgje. Leuk Mandy dat je er weer bent. En Vegan, superleuk dat jullie er zijn. En Helgje, die ken ik nog niet. Ook heel erg welkom vanmiddag. Ik heb eigenlijk gevraagd of jullie de kaarten die jullie zelf hebben, wat voor kaarten jullie gebruiken, om die zeg maar voor jullie neer te leggen. Ik heb ze eigenlijk nu links hier staan. En ik heb ze dus onderverdeeld in rijen van 10. Dus 1 tot en met 10, 11 tot 20, 21 tot 30, 31 tot 36. De 3 extra kaarten, zeg maar deze, heb ik ook zeg maar apart gelegd. En nog de 8 sowieso van de Expanded Lenormand heb ik er ook nog 8 zeg maar apart gelegd, dat ook nog extra kaarten zijn. Wendy, goedemiddag. Superleuk dat jij er ook bent. En leuk, want jou ken ik nog niet, dus ik ben heel benieuwd. Het is eigenlijk dit is meer een oefening dat je meteen thuis mee kan doen. Want dat wil ik ook vaker gaan doen. En mochten jullie daar behoefte aan hebben, dan ga ik dat sowieso vaker doen. Maar het lijkt me gewoon leuk om meer interactie met jullie te hebben. Ik heb 50 woorden opgeschreven. En nou is wel zo, de Nederlandse taal is anders dan de Engelse taal. De Engelse taal heb je bijvoorbeeld, ik heb zeg maar dubbele kaarten moet je vinden. Bijvoorbeeld 1 woord moederskindje. Ja, dan is moederskindje, dat is bij het Nederlands. En de Engelsen die doen het vaak andersom. Waarom zeg ik dit? Omdat het best wel verwarrend kan zijn om de kaarten te vinden. Omdat als je moederskindje zoekt, het onderwerp is eigenlijk kindje. En daarna moeder, maar je zegt moederskindje. Dus dat kan soms wat verwarrend zijn in de kaarten opzoeken. Maar ik close jullie helemaal doorheen. En ik ga dus 50 woorden opnoemen. En aan jullie de vraag welke 2 kaarten daarbij horen. En die kan je gewoon zoeken in jullie kaartendek. Het kan zijn dat er expanded kaart bij zit. Dus een kaart 37 tot en met 44. Maar dan zeg ik het even van tevoren. Want het is wel zo handig. Want mocht je geen Expanded Lenormand hebben, kan ik begrijpen. Dan denk je, maar ik kan die kaart niet vinden. Nee, dat klopt. Dan is die er niet. Nou, ik begin met de eerste. Dat is gemeentebudget. Gemeentebudget. Welke 2 kaarten geven aan gemeentebudget? Ik ben heel benieuwd of jullie dit weten. Het gaat over de gewone Lenormand, dus geen expanded kaarten. Dus ik ben heel benieuwd of jullie het weten. Ik ga het zelf ook even opzoeken. Mochten jullie dit weten, dan zou ik dat leuk vinden als jullie dat neer willen zetten. Ik weet ook niet hoeveel tijd ik natuurlijk, misschien dat ik gewoon 1 minuutje doe, elke keer even. Dat jullie de kans hebben om te kijken naar de kaarten welke het is natuurlijk. Ja, oké. Gemeente. Gemeentebudget. Even kijken, ik heb Mandy, die zegt toren en schip. Oké, toren. Die is hartstikke goed. En dan ben ik heel benieuwd waarom jij hebt schip. Daar ben ik heel benieuwd naar. Oh ja, geld.
Helemaal goed. Ik heb zelf toren vissen, maar toren schip vind ik helemaal goed. Want dat is ook budget. Helemaal goed, Mandy. Super. Super gedaan. Het plusje heb jij. Nee, super. Dat klopt. Dat kan ook. Daar heb ik nog helemaal niet aan gedacht. Maar dat kan absoluut. Zoals we even terug doen. Nou, dan gaan we naar het tweede woord. Dat is ook een helftje torenvis. Ja, klopt. Ja, goed zo. Dat is gewoon helemaal goed. Je zal ook zien dat ik soms andere kaarten heb dan jij hebt. Of juist gelijk, of dat je misschien een hele andere kaart hebt. Maar dat het ook wel heel vaak gewoon klopt. Dan gaan we naar verhuizing. Dus je gaat verhuizen naar een appartement. Dus je gaat verhuizen naar een appartement. Welke kaarten horen daarbij? Het is natuurlijk zo, je stelt natuurlijk de vraag, ga ik verhuizen? Dat snap je wel, maar er zijn echt specifieke kaarten voor. Verhuizing naar een appartement. Ik heb van de week al die woorden even gemaakt. Dat vond ik echt super leuk om te doen. Dus je gaat verhuizen. Welke kaart staat ervoor? Naar een appartement. Ik ben heel benieuwd. Ik geef even een minuutje. Ja, ik vond het zo geweldig dat ik nou gewoon ook die bloemen erop heb. Ik bedoel, ik denk ja, het komt toevallig zo uit. Ik denk, oh, hoe moet ik die bloemen staan? Moet ik ze daar staan? Oh nee, dan komen ze er niet op. Moet ik daar staan? Nee, dat is ook niet mooi. Moet ze daar staan? Ja, wel mooi. Oké, ik ga beginnen. Mandy, ooievaar, huis. Ooievaar kan ook. Dat bestaat zeker voor verhuizing. Ja, dat ooievaar kan. Huis ook helemaal goed. Het is of de ooievaar of het huis, dus dat heb je helemaal goed. Ik heb zelf het huis. En de appartement, die wordt, dat heb je trouwens heel goed hoor, want het kan ook, wat jij zegt. Alleen het zou nog iets specifieker kunnen. Appartement is de toren. Dus appartement is de toren. Dus het zou nog iets specifieker gezegd kunnen worden. Maar, als ik het goed, schip, huis. Schip. Schip is meestal buitenland en zo. Nee. Huis is goed, maar dan omdat de Nederlandse taal weer, ja, appartement, verhuizen, maar dus gaat eigenlijk altijd het onderwerp altijd als eerste. Dus de verhuizing, dat is het onderwerp, die zet je als eerste. Nou, dat is dus het huis. En daarnaast kan je inderdaad deze neerzetten. Ooievaar kan ook. Ooievaar kan je ook pakken. Die pak ik even bij. Ooievaar is ook voor verhuizen. Dus die kan je inderdaad ook, zou je ook kunnen pakken. En dan zou je het zo kunnen doen. Ook helemaal goed. Leuk. Dat jullie ook zo meedenken. En je leert er ook gewoon heel erg van. Hè? Het is ook, je zou het in principe zelf ook kunnen doen, deze voor jezelf. Nou, even kijken hoor. Yes. Dan gaan we naar de volgende. En de volgende is moederskindje. Daar had ik het net over. Maar dat is een beetje verwarrend. Want het gaat over het onderwerp, dat is het kindje. Dus het is wat verwarrend. Dus eerst het onderwerp kindje en dan moeder. Dus kindje, moeder. Ja, het slaat nergens op. Maar moederskindje, omdat je natuurlijk eerst het onderwerp hebt en daarna pas wat het onderwerp doet of wil, of vindt of wat dan ook. Ik denk dat deze misschien niet zo moeilijk is. Maar wie weet denk je van, oh, oké, dus heb ik er nog niet over nagedacht. Heel erg goed, Stephanie. Welkom, leuk dat je er ook bent. Helemaal goed, jullie bent echt super goed. Alleen, beerkind, hè, moederskindje. Moeder is beer. Kindje is ja, nummer 13. Dat heb je echt helemaal goed, allemaal. Je bent echt supergoed. Alleen omdat het onderwerp kindje is, zal de eerste kaart het kindje zijn en de tweede kaart de moeder pas. Maar dat komt omdat het onderwerp nou eenmaal eerst het kindje is. Dus zou net omgedraaid kunnen worden. Maar het kan zijn dat je met leggen toch gewoon
eerst de beer legt en dan het kindje hoor. Maar ik doe altijd zelf eerst het onderwerp, anders word ik helemaal gek. En dan pas wat doet het onderwerp eigenlijk. Maar supergoed. Ja, jullie hebben hem goed. Oké, ga ik vast de volgende zeggen. Dat is dat je net zwanger bent. Je bent net zwanger. Dat is, ik moet zeggen, ik kwam er per ongeluk zelf pas achter die kaart. Want hij werd er niet 1 keer, maar hij ging echt elke keer als ik zwangerschapsvraag had. En ik ben niet zo van de zwangerschapsvraag, al begrijp ik de vraag wel. Hè, als mensen graag zwanger willen worden, wat dan ook. En ik trok hem echt wel een aantal keer. Dus ik ben benieuwd of jullie dat ook hebben. Maar het kan zijn dat het een andere kaart is die jullie zeggen. Dus zwanger, maar je bent net zwanger. Nou, welke kaarten staan daarvoor? Je bent net zwanger. Ik pak ze even erbij. Zo. Ooievaar. Is goed. Brief, ooievaar, vogels. Oh ja, op zich snap ik je wel. Want er komt een boodschap aan. De brief. En de boodschap is zwanger. Ik vind hem eigenlijk best wel briljant. Ik heb hem hier zelf niet, maar je zou het in principe kunnen. Vogels. Ja, uitbreiding van het gezin. Ik begrijp hem. Ik heb hem zelf niet, maar het is een hele goeie. Heb ik nog eens over nagedacht. Ooievaar kind. Ja, dat is de meest logische. Dat klopt inderdaad. De ooievaar kind wordt vaak gebruikt. Alleen merkte ik dat ik in mijn leggingen over zwangerschap er een andere kijk naar voren kwam in plaats van het kindje. En toen dacht ik, wat kan dat? Zal ik je laten zien. Deze? Ja, goed, die hebben jullie hartstikke goed. Jullie hebben het sowieso goed, want ik begrijp ook precies de sleutel en ooievaar. Dat is de enige die ik niet begrijp. Ja, natuurlijk, er komt een oplossing, staat vaak de sleutel voor. Die snap ik niet. Maar in principe zou het kunnen. En ik heb dus zelf, want dit gaat jullie verbazen, de klaver. Ja, dat is hoe die energie bij mij zo werkt dus. En dat is een beetje vreemd. Maar goed, dat betekent bij mij net dat het net een zwangerschap is, of in ieder geval de eerste 3 maanden. Als het daarna, echt wel aardig zwanger, dan komt inderdaad deze kaart naar voren. Dus eerst die, dan deze. En ja, ik heb geen idee, maar jullie zouden er op een nieuw beginnen. Ja, een nieuw begin. Ja, dat zou best wel eens kunnen, inderdaad. Ooievaar kind. Ja hoor, het is goed hoor, ooievaar kind. Alleen, ga maar eens voor jezelf te raden, of als iemand zo'n vraag aan jou hebt, wat voor kaarten eruit komen. Ik ben heel benieuwd. En zeg het maar hieronder. En dat kan ook over een half jaar pas zijn of zo. Mocht je een keer gewoon een klant hebben die dat wil weten. Of misschien voor jezelf of wat dan ook. Je trekt kaarten. Ik ben heel benieuwd welke kaartje je trekt. Heel benieuwd. Ik vind ze allemaal goed. Ik reken ze allemaal goed. Alleen misschien komt er dan een nuance in. Dus we gaan verder met de volgende. En dat is familiestamboom. Het gaat om een stamboom. Ja, dus je familie, je vader, je moeder, heel die kant. Stamboom, mijn moeder deed altijd genealogie, stamboom uitzoeken. Dus familiestamboom. Welke 2 kaarten zijn het? Familiestamboom. Ik ben heel benieuwd of jullie dat weten. Dat zou ik super vinden. Ik leg ze weer even terug. En dan kunnen jullie in de tussentijd even denken. Jullie hebben je kaart voor je liggen. En wie weet denk je wel van, hé, ja maar dat weet ik wel. Dat weet ik heus wel. Dat zou echt heel fijn zijn. Ik vind dat jullie het eigenlijk gewoon super goed doen. Joh. Ik bedoel, ik begrijp jullie. Ik snap wat jullie doen allemaal. Huisboom. Boom. Heel goed. Heel goed. Ik zal het maar zeggen. Huis. Boom. Hartstikke goed. Zo goed, briljant. Ja, boom is sowieso stamboom.
Familie ook. Ja, kan ook alleen met de boom zijn. Alleen als je deze erbij zou hebben, dus huis, boom. Dit specifiek wijst dat familie aan. En dit wijst specifiek ook familie aan, maar ook stamboom. Dus dat maakt het iets specifieker voor als je de kaarten legt. En het is soms best wel moeilijk al om Lenormand te leggen. Dus om het wat extra steuntje te hebben, is het... het zijn altijd dubbele kaarten die ik nu tentoon. Dus ook dubbele kaarten, dus ook dubbele betekenissen. Dus geen één kaart, zeg maar. Maar ik begrijp inderdaad wel jouw boom, Inge. Ik weet alleen je voornaam niet. Ja, Boerenfijn. Ik ben heel benieuwd. In ieder geval super welkom. Leuk dat je er bent. Ja, super. Ja. Iemand die een dubbel gezicht heeft, maar het is echt niet te zien. Het is niet te zien dat diegene een dubbel gezicht heeft. Welke 2 kaarten staan ervoor? Dit is een Expanded Lenormand. Een vraag. Dus dit is 1 van de 8 kaarten. Zitten erbij. Van de Expanded Lenormand. Heb je die niet, dan kan je op zich wel meedoen, maar voor de helft in feite. Dus ze hebben het niet in de gaten. En diegene heeft een dubbel gezicht. Ik ben benieuwd of jullie dit weten. Jacqueline, leuk. Goedemiddag Jacqueline, leuk dat je er bent. Masker Vos. Persoonkaart masker. Ja. Klopt. Helemaal goed. Masker, slang. Oh ja, dat begrijp ik. Ja, die snap ik. Alleen slang, dat zou je in principe door kunnen hebben. Vosje is ook inderdaad een onbetrouwbaar iemand, wordt het vaker voor gebruikt. Dus dat zou, als dat bij jou in de legging zo voorkomt, dubbel gezicht, maar je hebt het niet in de gaten. Het zou zelfs inderdaad vosje kunnen zijn met daarnaast het masker of de slang. Of nou, in ieder geval, ik snap absoluut wat jullie bedoelen. Masker PK, ja, masker is inderdaad de eerste kaart, de persoonskaart waar het eerst om gaat. En je hebt het niet in de gaten. Ik heb de 26 het boek gedaan. Dus de ene is dus van de Expanded Lenormand en de andere is van de gewone Lenormand. Dat heb ik gedaan, dat je meestal met het boek niet vaak doorhebt of het echt, dat iemand echt zo is. Maar ja, figuur, precies. Het kan ook een boek zijn als geheim. Heel goed, ja. En die andere begrijp ik ook. Ik begrijp de vos, ik begrijp de slang. Dat is eigenlijk, staat in dezelfde categorie als het masker. Vos, slang. Alleen masker is vaak een beetje... sowieso is het een beetje van dat mensen het niet doorhebben, zeg maar. Weet je wel, best wel een beetje geniepig. En zeker als het boek ernaast ligt, dan is het nog wat geniepig. Leuk dat jullie zo meedoen. Ja, figuur helemaal top. En de rest ook, want ik begrijp absoluut wat jullie bedoelen. Oké, de volgende. Een gladde prater. Dit is ook weer 1 kaart van de gewone Lenormand en 1 kaart van de Expanded Lenormand. Ik ben heel benieuwd en ik wil je zeggen, dit kwam bij mij uit mijn legging. Dit is niet wat ik zelf heb verzonnen. Dit kwam gewoon uit mijn legging. En niet 1 keer, maar een aantal keer. Dus ik vond het zelf in ieder geval... Ik vind het altijd leuk als ik dan die eye-openers krijg voor mezelf als ik kaarten leg. Ik ga ze even pakken. Misschien schijn ik even uit beeld, maar mijn excuses. Even kijken hoor. Dus 1 van de Expanded Lenormand en 1 van de gewone Lenormand. Een gladde prater. Iemand die, een beetje zo van een smooth talker, weet je wel. Iemand die, ja. Misschien weten jullie sowieso al wat het is als iemand veel praatjes heeft. Daar staat namelijk sowieso een kaart voor. Het is natuurlijk best wel moeilijk, er zijn best wel veel kaarten. Dus als je helemaal geen idee hebt, dan zit je echt van... weet je wel, begrijp ik ook heel goed. Dus ik ben heel benieuwd of jullie sowieso... Ja.
Ik wacht nog heel even, maar ik zie al iets. Labyrinth, man. Labyrinth, man. Oké. Nee. Nou, dat wil zeggen voor mij niet, maar misschien voor jou wel. Hè? Het kan best zijn als jij die labyrinth en die man trekt, dat het voor jou wel zo is. Ik heb het even in de... niet als man of vrouw gedaan. Ik heb het meer even gedaan als ook een vrouw kan smalltalker zijn. Als het meestal wel vaker voor de man wordt gebruikt. Eigenlijk is dat, kan het ook voor een vrouw zo zijn. Dus ik heb eigenlijk daar niet naar gekeken. Ja, de vogels. Maakt niet uit welke vogels. De vogels in ieder geval. En daar komt hij. En dat is puur vanuit mijn eigen legging zo gegaan. De vogels. De vogels en de vogels. Dubbelop. Dus echt een praatjes maken. Echt bla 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 bla. Iemand die gewoon gladde praatjes heeft. Dus een dubbele vogel. Zo heb ik het gedaan. Muis. Nee, muis staat echt vaak voor... voor dingen die niet goed gaan. Of het moet andersom liggen. Maar dan zie ik niet zo gauw... Nee, ik zou hem echt als dubbel houden. Als je de expand normaal tenminste hebt. Hè, anders dan lukt dat niet voor je. Dus even kijken hoor. Die gaat hier en die gaat daar. Ja. Ja, dat kwam uit mijn legging. En toen kreeg ik ook ineens door in mijn hoofd van... Ja, gladde paardjes. Dubbele kaart. Ik denk, oh, wow, oké. Dus echt leuk. Even kijken, de volgende. Ik heb een paar extra gedaan, want ik vond sommige een beetje saai. Oh ja, deze. Een man en die laat zijn gevoelens niet toe. Dus deze man laat zijn gevoelens niet toe. We kunnen... man zal niet zo moeilijk zijn voor jullie. Gevoelens kunnen 2 soorten kaarten zijn. Dus een man die laat zijn gevoelens niet toe. Het kunnen 2 kaarten zijn. Dus ik ben heel benieuwd wat jullie daarvan zeggen. Het is ook weer een Expanded Lenormand dingetje. Dus het is 1 kaart uit de gewone en 1 kaart uit de Expanded Lenormand. Maar het kunnen ook 2 kaarten uit de gewone zijn. Bedenk ik me. De toren. Ik snap hem, want ik gebruik de toren heel vaak in mijn leggingen. Die komt er vaak gewoon zo uit als de man. Laat gevoelens niet toe. Ja, ik begrijp hem wel, hè, zo van de toren, van ga weg, weet je wel, laat me maar rust. Ik begrijp hem wel. Vissen en berg. Nee, berg staat echt altijd best wel voor problemen. Het kan wel zijn voor geblokt, ja, ik begrijp hem. Dus dat zou wel kunnen voor geblokt. Vissen, dat is dan vaak een sterrenbeeld. Maar nu zeg ik echt, het gaat echt expliciet om de man. Dus een man. Welke kaart staat voor de man? Kijk. Inderdaad, de man. En de dolf. Dat snap ik, dat is vanuit piekeren, dat soort dingen. Ik begrijp je wel. Ik snap hem wel. Dus in principe zou die wel voor jou zo kunnen staan. Ik heb zelf deze, het masker. Dus de man en het masker. Zo van, hij laat zijn ware gezicht niet zien. Dat is, wordt de masker vaak voor gebruikt. Dan weet ik dat jullie en ik zelf ook niet zoveel ervaring hebben met het masker. Hè? Want ik bedoel, dat heeft Giro Marchetti gewoon zelf zo bedacht. En op zich, ik ben er heel blij mee met deze kaart. Maar er is ook niks in te vinden. Ik ga er natuurlijk wel mee aan de slag. Jullie weten het. Dus ik snap dat jullie dit niet weten. Dit is vaak in mijn leggingen zo. Komt het vaak zo uit tegenwoordig. Maar wat ook kan, is in plaats van het masker, het boek. Inderdaad weer. Ja, komt weer het boek tevoorschijn. Dat is wat ik dan doe. Het kan best zijn dat bij jullie ook gewoon die dolhof, dat het zo... kijk goed naar je eigen kaarten, maar dit is wat ik... Dus man inderdaad, kan ook die gewone man zijn, hè? Die andere man, dat kan ook, maakt niet uit. Maar het is man en dan het masker of inderdaad weer
het boek. Want het boek is vaak ook voor geheimen en dat soort dingen. Of voor iemand die gewoon niet wil dat jij te veel achter zijn dingen komt, in feite. Dat. Even kijken. Ja, deze vind ik wel leuk. Ik zal er misschien niet 50 doen, dat is best wel veel. Hè? Dan zitten we misschien over 2 uur nog. Maar ik doe gewoon de allerleukste. Geld, nou ja, leukste. Maar ik bedoel dit is niet een leuk onderwerp, maar het gaat om geldproblemen. Geldproblemen. Wat? Geldproblemen. Dus welke 2 kaarten staan voor geldproblemen? Kijken of jullie ook misschien iets anders leggen. Want geldkaart, dat zijn de 3. Dus het best kan zijn dat jullie met een andere geldkaart aankomen zetten. Problemen, daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Dus ik ben benieuwd. Dus het onderwerp is geld. Dus die komt als eerste te liggen. En wat is er met geld aan de hand? Nou, problemen. Die kaart komt als tweede te liggen. Ik zie jou, Stephanie. Ik weet niet of ik jou al gedag heb gezegd. Hele goede middag. Vissen en muizen. Niet slecht. De vissen in ieder geval. De muizen zou kunnen. Ja, ik begrijp je. Dat de dingen weggaan. Dus inderdaad. Ja, ik snap hem. Ik heb zelf, omdat ik aan problemen... Ja, ik ben begonnen met Le Normand. En dan denk je heel erg in hokjes. En soms heb ik die hokjes nog even vastzitten. Maar muizen begrijp ik. Dus, hey Stephanie. Hoi, goedemiddag. Leuk dat je reageert. Ik heb zelf staan de berg. Dus vissen als kaart. Maar je... Hey, leuk Karin. Dat is lang geleden. Ah, super. Dikke kus voor jou. Fijn dat je er bent. Kijk, ik heb dus deze. Maar je kan ook zeggen, ja, het schip. Dat had je ook natuurlijk kunnen zeggen. Of de ooievaar, die staat ook voor financiën. En de berg, die staat voor problemen. Maar ik begrijp de muizen ook hoor. Helemaal niet slecht, echt niet. Ik was er zelf niet opgekomen, dus dat vind ik wel echt super briljant. Even kijken, wat heb je nog meer? Toren. Nee. Wat staat wissen? Maar vissen bedoel je. Vissen en berg. Ja, vissen kan ook. Ja, vissen is deze dus. Heb ik ook gepakt. En bergen. Ja, helemaal goed. Helemaal goed. Leuk. Ja. En, maar het kan ook ooievaar zijn, hè. Dus laat je niet... dat je denkt, dus ooievaar is ook goed. Weet je, kan ook allemaal. Er zijn best wel een aantal kaarten die kunnen hoor. Oké, de volgende. Oké, deze is een relatielegging. Deze leg ik best wel vaak voor mensen, want ja, ik ben een paragnost. Soms ben je er niet blij mee, maar ja, aan de andere kant natuurlijk ook weer wel, want ja. Lang wachten op een relatie. Dubbele kaarten, gewoon geen expanded Le Normand. Of wel? Ja, wel. Er is een expanded Le Normand, er zit 1 expanded Le Normand kaart bij. En er zit 1 gewone kaart bij. Dus lang wachten op een relatie. Heel lang wachten op een relatie. En eigenlijk zou ik haast zeggen, heb je hele lange adem? Want het kan best zijn dat het niet goed komt. Dus lang wachten op een relatie. Dus 1 expanded Le Normand kaart zit erbij. En er zit 1... En er kunnen ook weer verschillende bij zitten, hè, trouwens. Ik ben ook wel heel benieuwd waar jullie nu mee komen, want het is ook wel weer een kaart die ook nog wel anders kunnen zijn. De tijd en de ring. Ja, dat is goed. Tenminste goed, dat heb ik ook. Omdat het onderwerp lang wachten is, relatie, maar relatie is het onderwerp. Dus inderdaad zou ik in dit geval dan beginnen met deze. En je moet lang wachten. Ja, je moet lang wachten. Ellende. Ja, inderdaad, deze 2. Anker en hart. Relatie, ja, kan ook anker zijn. Dit staat ook voor het hart. Ja, absoluut. Zou je ook kunnen doen. En de lelie. Ja, lelie is ook lang wachten. Ja, in principe zou je dat ook kunnen. Maar ik zou, als je de expanded Le Normand zou hebben,
Ga maar voor deze. Want deze komt bij mij in ieder geval als relatieleggingen heel vaak uit dat mensen heel lang moeten wachten. En misschien te lang. Hè? Dan zeg ik ook van ja, maar ja. Wil je dat wel? Want ja, weet je wel. Maar ik begrijp je, want Lely staat vaak voor lang, hè? Dus dat klopt, als in de tijdzone. Dus dat is helemaal goed. Kan ook, maar ik zou ik, omdat ik toevallig de Expanded normaal heb, zou ik eerder gaan voor, nou ja, de tijd, zeg maar, als in kaart 37. Ja, ring en de tijd. Ja, nou, super. Heel goed gedaan allemaal. Echt, nou, jullie zeggen wel hele keurige, goede leerlingen. Ja. Oké. Een uitdaging, dus een Expanded Lenormand dingetje. Dus weer 1 Expanded Lenormand kaart, 1 gewone kaart. Een uitdaging in de liefde. Dus een uitdaging in de liefde. Welke 2 kaarten staan ervoor? Het onderwerp is dus liefde, als eerste. Het wordt weer omgedraaid, best wel verwarrend, ik geef het toe. Maar ja, het onderwerp is liefde. En wat is die uitdaging? Dus 1 kaart Expanded Lenormand. Ik ben benieuwd of jullie dat ook zo weten en al doorhebben. Ja, geweldig. Nou, ik zie Roeden. Nee, Roeden niet. Uitdaging. Ik begrijp hem wel. Ja, ik zou, als je geen Expanded Lenormand hebt, zou je inderdaad Roeden er wel voor kunnen gebruiken. Ja. Ja, ik snap de gedachtegang. In ieder geval de liefde, dat is inderdaad deze kaart. Ik zie allemaal hartjes en hart en hart en hart. Hartstikke goed. Omdat het onderwerp de liefde is. Dus eigenlijk is het liefde en dan een uitdaging. Maar ja, dat zeg je in het Nederlands niet zo. Onderwerp is de liefde. Begin je als eerste met het hart. En dan, ik zie het al bij mensen. Ik zie het al bij Inge. En ik zie het ook al bij Stefanie. Ja, dobbelsteen en het hart. Klopt, uitdaging. Dus gebruiken jullie vaak de Expanded Lenormand? Dat wil ik eigenlijk graag weten. Gebruiken jullie de Expanded Lenormand vaak in je leggingen? En zo ja, wat komt eruit? Ik ben wel benieuwd naar. 24. Oké, ben ik heel benieuwd naar. Jullie hebben het goed hoor, allemaal. Alleen ik snap, brug. Die snap ik niet. Uitdaging, een brug. Ja, dat je misschien, als je hoogtevrees hebt en op een brug loopt, dat je denkt, het is wel een uitdaging. Oh, dus dit is geen Expanded Lenormand. Maar dit is wel een doordenkertje. Ik ben zo benieuwd of jullie dit weten. Verslaafd zijn aan het verslaafd zijn. Nou ja. Even kijken, uitdaging is dan het hart, dobbelstenen of andersom. Nee, het is, de liefde is uitdaging in de liefde. Dus je begint met het onderwerp, dat is de liefde. Want het onderwerp is liefde. Dit is liefde, dit is liefde. En dan is het, de uitdaging is dit, hè. Maar omdat, kijk, normaal in het Nederlands zeg je altijd een uitdaging in de liefde. Dus dat is verwarrend. Maar omdat de Lenormand die wil graag altijd dat je begint met het onderwerp. Anders word je helemaal ketsgek in de Lenormand-leggingen. Dus je begint altijd met het onderwerp. En dan met wat doet het onderwerp, of wat zegt het onderwerp, of wat is er aan de hand met het onderwerp. Dus daarom, en dat is in de Nederlandse taal soms verwarrend, dat geef ik toe. Maar je begint allemaal met het onderwerp. Het onderwerp is liefde. En de liefde is een uitdaging. Dus zo kom je erop uit. Zo, oké. Nou, verslaafd aan het verslaafd zijn. Ik weet niet of jullie goed hebben gekeken naar mijn filmpjes. Dan, maar ja, er kan ook een Expanded Lenormand kaart voor staan, maar dat heb ik nu even niet erbij staan. Wendy, goedemiddag. Tuin. Die is goed. Tuin.
En dan komt er nog 1 kaart naast. Geen expanded lullemal. Kan ook, want ik zie al een expanded lullemal kaart liggen waarvan ik denk, die kan ook. Ik ben wel benieuwd. Slang en tuin. Ja, kan. Maar is niet wat ik gelegd heb. Dobbelsteen en tuin. Nou, dat is inderdaad... dobbelsteen en tuin, Stephanie. Inderdaad kan dat, hè? Dat is heel goed gevonden. Heel goed gevonden. Want dit staat voor een verslaving... Oh, andersom dan. Sorry. Verslavingskaart andersom. En deze zou dan gewoon zo rechtop zijn. Want dit kan voor een verslaving staan. Ja, of zo rechtop. Dus dat kan. Ik had het zelf niet. Ik had wel deze sowieso. Ja, kan. Dobbelsteen kan. Omgekeerde tuin. Ja. En vissen. Nee, die snap ik niet. Ja, die wordt ook gebruikt voor verslaving. Ja, dat klopt. Maar dan zou ik vissen andersom leggen. Slang staat voor verslaving. Ja, slang staat ook voor verslaving. Dan zou ik hem... ja, dat kan wel rechtop. Ja. Nee. Het is nog een kaart die staat voor... Ja. Nou ja, wat ik ervan gemaakt heb. Ik zal het zeggen. Het kan zijn dat jullie zeggen... dat is gek. Maar ik had het vosje. Had ik. Maar ik begrijp jullie allemaal, want deze kan er ook voor staan. Dus we zijn er sowieso uit dat je deze eigenlijk als eerste legt. En dan kan je of het vosje of de dobbelstenen kan je leggen. Of de slang. Waar is de slang? Kom eens hier. Of de slang kan je inderdaad leggen. Ja. En dan zou ik de slang gewoon, die kan in feite zo gelegd worden. Rechtop. Dobbelstenen ook. Het vosje, ja, ook. Alleen de tuin, die doe ik altijd andersom, hè, leggen voor een verslaving. Oké. Beer eten. Beer eten? Wat is eten? Beer eten. Nee, de beer heb ik zelf... Oh ja, de beer, ja. Nee. Zou ik zelf niet doen? Nee. Maar in ieder geval wel deze. Nou ja, en dan is het maar net welke 3 kaarten jij daar naast wil leggen. Dus ja, in principe is het gewoon hartstikke goed. Alleen de beer, dat begrijp ik, verslaafd van eten. Oké. Ja, nee. Ja, kan, maar ik zou er zelf niet zo voor kiezen, omdat er sowieso andere kaarten voor zijn die daar duidelijker voor zijn, zeg maar. Dan gaan we even omdraaien. Nou, ik heb heel erg gezocht naar de Expanded Lullemal, om daar leuke woordspelingen mee te doen. Maar er was 1 kaart bij die heel moeilijk, vond ik heel moeilijk, zal ik eerlijk in zijn. En ik heb hem wel, maar ik heb echt baanbreken. Ik heb echt zo lopen nadenken van hoe en wat. Maar nu komt hij. Dus 1 is de gewone lullemal en de 1 is de Expanded Lullemal. En eentje is dus, het gaat om een man zonder inhoud. Dus een man zonder hersenen, leeg vat, echt zo, weet je wel. Eentje waar je gewoon, waar je geen leuk gesprek mee kan voeren. Gewoon ruitdouwer, weet je, echt zo'n leeg vat. Ik ben heel benieuwd of jullie daar opkomen. Dus het gaat om een man, maar het is best wel een leeg vat, die man. Zeg maar. Dus. Nee, vegan, ik zou geen beer doen. Want de beren hebben winterslaap, dus zo verslaafd is die ook niet. Oh, geweldig. Het zijn alle mannen toch? Alleen de mannen te doen. Ah, nee. Kijk, alle mannen op het dak. Nee, dat wil ik toch niet? Er zijn ook genoeg slimme mannen. Echt waar. Oké, man Doolhof. Ja. In principe zou een Doolhof kunnen. Man sowieso. Ik heb nu maar even de gewone man gepakt. De iets bravere uitvoering. Man en kind. Oh, dat vind ik heel goed gevonden. Jongens, ik ga hem even bijpakken, want ik leer hier ook weer van.
En jullie leren weer van elkaar. En ook weer van mij en van elkaar. Dit kan ook, hè? Man, onderwerp, kindje. Ja, ik zou zeggen, ja, zo naïef. Ja, een naïeve man. Daar staat hij sowieso voor, een naïeve man. Ja, in principe, ja, ik kan hier wel wat mee. Het is niet wat ik heb gelegd, maar ik begrijp deze. Man en een omgekeerde bron. Ja, je bedoelt de wensput, hè? Wendy? Deze bedoel je? Lol, man en kind, dubbele kaarten. Ja. Ja, helemaal, ja, dit is precies hoe ik het had. Oh, Wendy, heel erg top. Ja, dit had ik ook. Ik heb zo lopen nadenken, wensput, wat moet ik daar nou op verzinnen? Ja, nou, dan heb ik het maar zo gedaan, de wensput. Ja, dat is omdat, ja, ik weet niet, ik had wel associaties mee met een leeg vat. Ik begrijp het kindje trouwens ook. Het is een naïeve man en ik begrijp deze ook. Maar dit heb ik vaak in mijn leggingen als de man niet weet wat hij wil. En dit heb ik zo vaak in mijn leggingen als de man niet weet wat hij wil, dat ik hem eigenlijk daarvoor alleen gebruik. Omdat het zo vaak in mijn leggingen voorkomt. Dus. Maar ik vind het echt superleuk. PK en de kist. Die zou je die kunnen uitleggen, Inge? PK en de kist? Want die kist, die lijkkist bedoel jij. Ik begrijp alleen niet hoe je er aankomt. Dus, en misschien hebben we wel een briljant ding van ja, daarom denk ik dat. Dus daar ben ik gewoon heel benieuwd naar. Oh, ja. Ja, goed gevonden. Inge zegt de PK en de kist. Lijkkist, want een leeg vat, want de kist kan leeg zijn. Kan. Ja, in principe is het zo. Vind ik hem heel briljant gevonden. En nogmaals, als het nou echt een keer uitkomt bij jullie, hè, dat je kaart legt en er komt echt dit uit, hè, en die man is inderdaad een leeg vat, of een van die andere kaarten, schrijf het me hieronder. Kan ook over een jaar zijn, of wat dan ook, weet ik veel. Ik weet natuurlijk niet wanneer je die legging echt gaat leggen. Maar ja, het is voor mij natuurlijk heel erg leuk om te weten of het ook inderdaad, meestal komen de kaarten ook echt daadwerkelijk zo uit zoals ze bedoeld zijn. Dus ik ben ook heel benieuwd of dat voor jullie ook zo is. Oké, een passieve relatie. Maar relatie passief. Want weer een gekke Nederlandse. Dus het onderwerp is een relatie en de relatie is passief. Zo is het duidelijker om uit te leggen. Als raak je helemaal in de war. Dus je hebt een relatie of er komt een relatie, of nou ja, wat dan ook. Maar die is op het moment wat passief. Dus, welke kaarten? Ja, ben heel benieuwd. De ring en de tijd. Ah ja. Ja, die is goed. De ring. Passief. De tijd. Ik begrijp hem wel. Hè, lang wachten en passief. En wat moet ik lang wachten op die man? Maar ik heb, omdat ik namelijk zelf zo vaak trek, ik doe heel vaak relatielegging voor klanten. En bij mij popt deze kaart die ik dus nu zeg, altijd bij mij op. Dus dat hoeft niet te betekenen van, oh, wat ik zeg is niet goed, want er is geen goed, er is niet ook een niet goed. Het is gewoon een zijn en bij jou kan die gewoon zo wel liggen. Alleen bij mij, omdat ik natuurlijk heel vaak, en misschien jij dat ook wel, dan krijg je inderdaad wel de kaart die jij altijd zelf zegt. Ga dan alsjeblieft door zoals jij sommige kaarten krijgt. Maar ik heb even gedaan wat ik zelf altijd krijg. Dus die ring, die snap ik. En de muizen, nee. De muizen staat wel voor lang, hè. Dus inderdaad als je zo de kaart bekijkt. Maar er staat nog een kaart voor echt passiviteit op zich. En ik heb zelf maar even gewoon weer relatie als man gedaan. Maar die ring, die begrijp ik absoluut hoor. Dus je kan ook gewoon de ring
ring ervoor leggen. Is gewoon, ik begrijp hem. Het voorkomen, ik snap het voorkomen, de weg. Nee. Er is echt een kaart. En als je mijn filmpjes wil zien, waarschijnlijk heb ik het er wel over gehad. De hond omgekeerd. Nee, ik zal het maar zeggen, hè. Ja, nou, je kan dus een ring pakken. Ik heb zelf de man gepakt, maar je kan ook de 24 kaart pakken, het hart of de ring. Allemaal goed, allemaal goed. Of de man of de man met de mazzels. Jee. Kan je ook pakken. Ik heb zelf, als ik de man de relatielegging trek voor passiviteit, komt die zo. Dat is de ruiker. En de ruiker is bij mij altijd andersom passief. Ik heb het niet van mezelf, moet ik zeggen. Ik heb het van een Belgische mevrouw. Daar heb ik ooit eens een stuk gelezen over de kaarten andersom. En ik ben zo blij dat ik dat toevallig ergens ooit eens in een PDF-bestand helemaal zoekende. Ineens vond ik hem dat ik dat gevonden heb. Want zo kan ik andere mensen ook weer blij maken met andersom kaarten leggen. En die had het dat de ruiker andersom, nou ja, was dan passiviteit. En het is echt zo hoor. Ik zou zeggen verdomd. Het was gewoon echt zo. Ik legde hem en het klopte precies wat zij zei. Ik denk, nou, mooi. Dus voor mij is het deze. En voor jou is het misschien weer een ander kaartje. Maar deze is echt specifiek, zegt hij van, joh, de relatie is gewoon passief. Als die andersom ligt, hè. Of anders is het van cadeautjes, neemt je overal mee naartoe, bloemetjes, dit, dat, etentjes daar, weet je wel. Dus is ook wel een beetje verwarrend natuurlijk. Ja, vegan, dikke kus voor jou. Super dat je er was. En bekijk later het filmpje nog maar. Wel super fijn dat je dat gaat doen. Ik wil zeggen, dit filmpje zal er waarschijnlijk pas morgen opstaan. Want YouTube is nogal slow met... zeker met als je live dingen volgt. Dan duurt het een dag eer dat ding erop staat. Ik weet ook niet waarom. Maar dus dikke kus voor mij. Vegan. En ik ga je weer zien. En mocht je een kaart hebben gelegd en mocht er iets uitgekomen zijn waar wij het over hadden, dan hoor ik je heel graag ook. Dus een hele fijne dag. Tot ziens. Dag. Oké. Oh ja, nou. Oké. Bericht van een uitzendbureau. Het onderwerp is uitzendbureau. Dag Vegan. Doei. Het uitzendbureau is het onderwerp en het bericht van het uitzendbureau. Ik ben benieuwd of jullie uitzendbureau weten. Dus het uitzendbureau is het onderwerp. En het bericht, ik denk dat je het bericht wel weet. Ik denk dat jullie het bericht wel weten. Doei doei. Toren en brief. Ik begrijp hem hoor, toren en brief. Kan, ik snap hem. Want torens staan vaak voor gebouw en vaak voor, zeker voor uitzending. Kan. Dus ik reken hem goed, want absoluut, het kan. Ik heb zelf wel een andere kaart, omdat deze kaart die ik heb hier liggen, die heb ik dan gelezen. En niet 1 keer, maar 10 keer. Die staat voor uitzendbureau. Vandaar. Maar ik vind 19 ook helemaal goed. Schip en ruiter. Schip, oh. Oké. Ik ben benieuwd, Inge, hoe jij komt op... Wendy, sorry. Schip en ruiter. Wendy, hoe kom jij op schip en ruiter? Ruiter is... dat snap ik wel, hè. Bericht is ook vaak ruiter. Dus de ruiter, snap ik heel erg goed. En misschien ook ruiterbrief. Ja, brief. Ik heb zelf brief als tweede, inderdaad, bericht. Ik heb zelf brief, maar het kan ook nummer 1 zijn, want de ruiter die staat ook voor een bericht. Dus deze 2 als nummertje 2. Ik heb zelf, maar dat komt omdat ik dat geleerd heb, dat deze, en dan trek ik hem vaak andersom, maar het kan ook zo, in principe kan het zo, staat voor uitzendbureau. Vraag me niet waarom. Geen idee.
Dus 19 kan ook, hè? Dus 19 kan je ook gewoon doen, zeg maar. En dan staat het dus zo en zo. Of het staat zo. Of als jullie de nummer 19 hebben, dan staat die zo en zo. Kan allemaal. Schip is van buiten de firma. Dus niet intern. Oh ja. Oh. Dat is een goeie. Dat ga ik onthouden. Daar leer ik weer van. Buiten de firma. Dat is waar. Het schip is daar buiten, buitenland, buitenlandse man, buitenland. Dat. Ja, ik ga hem zelf onthouden voor de leggingen die ik zelf leg. Dankjewel. Maan en ruiter. Maan is werk. Ruiter is, ja. Ruiter is, ik vind hem briljant. Ik vind hem leuk. Ik ga er ook mee werken, Wendy. Zo leer ik weer wat. Echt super. Ja, ik heb zelf deze dan. Uit zijn bureau. En deze. Maar nogmaals, toren is goed. Toren is goed in plaats van deze. En deze is ook goed. Dus zo. Kan allemaal. Dit kan. Dus ja, goed zo. Echt geweldig. Want ja, het betekent dat jullie gewoon echt heel erg serieus ermee bezig zijn. En ook zelf op leuke dingen komen waarvan ik denk, wauw. Oké, hoeveel zou ik er nog doen? Ik ben nu al 50 minuten, dag aan de uur live. Dus ik ga even kijken welke leuke ik er nog bij heb zitten. Dat ik niet denk, saai. Maar gewoon grappige. Dus ik ga nog een paar grappige ga ik doen. Drugshond. Dan weet ik even niet wat het onderwerp is. Dat zou toch hond zijn, hè? Drugshond, ja. Ik weet niet, het is een beetje moeilijk. Nou, van mij betreft, of je legt het ene of je legt de andere. Drugshond, ja, hond. Nou, maakt niet uit. In ieder geval drugshond. Ik ben benieuwd of jullie daar iets mee kunnen. Drugshond. Ik zag bijvoorbeeld de week toevallig programma, dat ging erover. En ik denk, ja, die ga ik ook opschrijven. Hond en tij. Ja, hond. Slang, ja, die snap ik. Tuindier. Oh ja, verslaving. Goed gevonden. Nee, dit is een... ja, ik denk zo verder. Ja, er is een kaart die inderdaad ook een verslaving aangeeft. En dan meer met de drugs. Of kan. De tuin geeft ook drugs. Volgens mij geeft de tuin ook alcohol meestal. Tenminste bij mij. Maar ik begrijp je. Heel goed gevonden. Masker. Nee. Omgedraaide tuin. Nee. Ja, kan. De tuin is ook verslaving, dus ik snap hem. Ik heb zelf een andere. Maar ik ga hem zeggen. De roede. Dat roede staat voor drugs. Hond en de roede. Dus andersom. Ja, ik vond het zo grappig. Ik ga gewoon aan jullie vragen. Ja, daar zal ik waarschijnlijk niet zoveel mee te maken krijgen. Maar het leek me wel leuk om dat te zeggen. Even kijken hoor. Oh, ja, deze vind ik eigenlijk ook wel heel erg leuk. Wendy zegt uit zijn bureau, ik weet het weer, de ruiter is op weg, dus wordt uitgezonden. Dat is een rare kronkel was, uit zijn bureau. Oh ja, wat had jij ook alweer, Wendy? Schip en ruiter? Oh, wordt uitgezonden. Ja, ik snap hem. Ik ga dit trouwens nog een keer nalezen hoor, dadelijk. Wat we allemaal hebben gezegd. En dan mocht ik nog dingen, misschien zie ik niet alles. En mocht ik nog dingen niet hebben gezien, dan reageer ik eronder. Dus ik ga nog even kijken hoe en wat. Leuk. Oké, de tweede. Ik ga er nog 4 doen. De tweede. Spiritualiteit ontluikt.
Hè? Het kan zijn dat jij spiritualiteit vragen hebt. Dat vind ik altijd hele leuke vragen. Met healingen vind ik het ook geweldig als ik boodschappen doorkrijg van jouw gidsen. Maar jouw spiritualiteit is aan het ontluiken. Ik ben heel benieuwd of jij dat weet. Want hier staan ook weer verschillende kaarten voor. Dus ik ben heel benieuwd. Hierna ga ik er nog 3 doen. 3 leuke. Ik ga gewoon een beetje grappig uitzoeken. Een boomster. Oh, dat vind ik helemaal niet slecht verzonnen, ster. Ster als spiritualiteit. Die vind ik helemaal niet slecht verzonnen. Boom. Ja, groeien, ik begrijp je. Ik heb zelf iets anders, maar ik begrijp je. Het pad en de ooievaar. Oh, Monique, goedemiddag. Hoi. Het pad en de ooievaar. 22 en... ja, ooievaar van wegvliegen waarschijnlijk. En nee. Er is 1 kaart, die staat, deze briljant gevonden. 1 kaart staat echt voor spiritualiteit. Dus sommigen hebben mijn filmpje hebben daarover al gezien. Maar het kan zijn dat je het niet hebt gezien. En ik ben echt benieuwd. Nou, ik kan je wel eens vertellen. Deze vind ik heel goed gevonden. Want die staat inderdaad voor spiritualiteit. En wat ook voor de spiritualiteit staat, dat zijn deze 2 kaarten bij elkaar. Dus het maantje en de zon. Die staan ook voor spiritualiteit. Maar ik heb het er niet bij staan. Ik heb een andere kaart die echt in 1 voor spiritualiteit staat. Dus ik ben wel benieuwd of jij dat ook daarachter wil komen. Maan en de zon, die staan vaak voor. Ik zal het zeggen. Welke kaart er voor spiritualiteit staat, en dat is dus het onderwerp, is deze. En dan waarschijnlijk zo. Deze staat echt voor spiritualiteit, het kruis, ja. Ja, de maan en de zon die staan ook voor spiritualiteit. Kan ook hoor. En ontluikend is bij mij de lelie. Dus ontluikend, net aan de gang, zeg maar. Dat, dus. Maar ik begrijp jullie, ik begrijp de zon en de maan, ik begrijp de sterren. En als het voor jou zo werkt, de sterren alleen met lelie of wat dan ook, helemaal goed. Want ik begrijp het gewoon, weet je. Dus het is alleen zo dat ik het zelf met de 36 kaart heb. De kruis, ja het kruis. Ja, het kruis, dat verwacht je niet. Oh, kruis, hello. Nee hoor, kan ook voor wat moois staan. Oké, nog 3. Nog 3 leuke. Nog 3 leuke. Aparte leuke. Oh, dit is een grappige. Is een keer bij mij zo uitgekomen. Het gaat niet om mijzelf, het ging niet om ons. Niet om ons beiden, maar om iemand anders. En het had te maken, dat is een grote legging, en het had te maken met zwart geld. Ja. Oké, zwart geld. Nou, wat denk je? Dus het onderwerp is geld. En bijvoegen of bijvoeglijk naamwoord is zwart. Dus zwart geld. Nou, ik ben benieuwd of jullie dit weten. Ja, daar zal je ongetwijfeld niet zo vaak mee te maken hebben. Maar soms met financiën. Ja, het komt wel eens uit of het wel daarmee te maken heeft. Dus ik ben benieuwd. Oh, die vind ik briljant verzonnen. Inge zegt vissen, wolken. Ja, dat vind ik echt briljant gevonden. Ja, begin. Vissen en boek. Stephanie, vissen en boek. Sowieso vissen. Of ooievaar. Maar nou ja, ik trok echt de vissen. Echt. Het was voor mij duidelijker met vissen dan de ooievaar. Bergen ondersteboven. Als ik de bergen ondersteboven trek, ja, ik begrijp het. Maar dat doe ik dan meestal voor positieve. Ja, positief, negatief. Ik heb er zo'n hekel aan. En je leert gewoon van negatief. Ik bedoel, het zijn leerdoelen. Maar inderdaad, ik begrijp jou, Monique. Ik snap precies wat je bedoelt. Alleen is het voor mij, als ik het andersom leg, de bergen, is het meestal positief. Zeg maar. Masker. Ja, toen had ik nog geen Le Mans. Ik had toen nog geen Expanded Le Mans set.
Het was een grote legging en ik had alleen maar de 36 legging. Want ik wist nog niet dat dat bestond. Dat was 2 jaar geleden dat ik dat legde. Maar ik heb het wel altijd onthouden. Nee. En ik heb het niet zelf verzonnen, dit. Dit is een kaart wat ik niet zelf heb verzonnen, maar echt zo heb geleerd. En ook echt zo uitkwam. En dat is eigenlijk haast altijd. Dat als je het raamwerk leert. Hè, dus je leert eerst het raamwerk. En daarna, hoe moet ik dat zeggen? Je leert eerst het raamwerk, hè, van hoe dingen moeten. En daarna ga je je eigen gang. Maar meestal zal je merken dat het raamwerk, hoe je het geleerd hebt, ook zo uitkomt in de kaarten. Het is gewoon ongelooflijk, maar het is echt zo. Dus deze, en ik zal je zeggen welke kaart erbij hoort. Dit gaan jullie niet, dit snappen jullie. Of dit misschien snap je het niet, maar het is wat ik geleerd heb. Nu komt ja, de lijkkist. Ik ben benieuwd wat jullie hiervan vinden. Dus het is de vissen en de lijkkist, zwart geld. Dat is het. Die 2. Vissen ons bovengegeven negatief weer. Nee, het gaat om geld. Het gaat dus echt om geld. Dat is het onderwerp, geld. En dan gaat het om zwart geld. Want andersom heeft hij echt wel een andere betekenis. Ik zou het zelf zo leggen. Want het onderwerp is geld. En het gaat om zwart geld. Maar kijk maar wat je ermee doet. Ja, ik heb het zo geleerd hoor. Ik bedoel, en toen kwam... Of het kwam gewoon uit weer. Ik denk, hè? Ik zeg, heeft toevallig met... hoe weet jij dat? Hoe weet je dat? Ja, het staat in de kaarten. Niks blijft onbesproken, weet je. Niet iedereen zit daarop te wachten dat ik natuurlijk zeg van, hé, zwart geld. Oké, nog 2. Komen ze. Even kijken, nog 2. Ik wil echt 2 leuk hoor. Ik wil gewoon 2 grappige. Niet zo'n beetje... Oh ja. Nou, lijkkist. Ja, de lijkkist. Klopt. Fraude natuurlijk. Juist. Fraude. Zwart geld. Klopt. Lijkkist. Ja, precies. Goed uitgelegd. Oké, de ene laatste. Energie versnipperen in het werk. Sowieso staat er een kaart voor energie versnipperen. Dus dat je met heel veel dingen tegelijk bezig bent. En dat kan natuurlijk in verschillende onderwerpen zijn. Maar in dit geval gaat het om het werk. Dus ik ben heel benieuwd. Dus het onderwerp is werk. Maar je bent het aan het versnipperen, het werk. Je bent je niet aan het focussen op wat eigenlijk de bedoeling is. Of je klant. Of degene voor wie je de kaart legt. Maar in ieder geval, dit wordt te versnipperd. Dus ik ben benieuwd of je daar uit kan komen. En er kunnen ook weer 2 kaarten staan voor werk. Dus die zijn allebei goed. Maar ik ben heel benieuwd. Waarschijnlijk ga ik nu een kaart uitleggen die je nog niet weet. En waarschijnlijk heb ik hem wel gezegd in het filmpje. Over de specifieke kaart. Maar het kan zijn dat je het gewoon niet weet. Dus er zijn zoveel filmpjes. Weet je wel. Dus ik ben benieuwd. Ja, ik begrijp de muizen wel. Muizen zijn kleine hapjes, hè? Dus dat je aan het versnipperen bent, omdat je kleine hapjes. Ik snap hem wel. En de toren, werk. Nee, er is echt een specifieke werkkaart. 2 specifieke werkkaarten zijn er. Dat het echt om je werk gaat, hè? Ja, het vosje is werk. Waar ligt het vosje? Het vosje wordt aangegeven als werk. En het maantje kan ook, dus kan allebei. En omdat het onderwerp werk is, leg je of het vosje als eerste of het maantje als eerste. Kan allebei. Ik ben begonnen met het maantje leggen als werk.
Omdat ik echt niet wist. Ik heb 4 jaar geleden ben ik begonnen met de Lulleman. En ik wist gewoon echt niet dat het vosje voor werk stond. En toen kreeg ik werkvragen. En elke keer kwam dat vosje tevoorschijn. En ik denk, ja, wat is dat nou? Waarom komt dat vreemd? En er is niemand in het spel die niet te vertrouwen is. En ik begreep het niet. En toen keek ik een filmpje van de Amerikaanse site, Lulleman site, waar ik ook filmpjes kijk. En die zei ineens, het vosje, dat is werk. En ik, wat? Nou, dan gingen ze weer wat voor me open. Dus dit kan allebei. Het werk. En wat staat er voor versnipperen? Dat gaan jullie niet geloven, hè? De ooievaar. Ik weet ook niet waarom. Yep, andersom dan. Dus de ooievaar andersom. Ja, wankel. 2 benen is er soms wankel staan. Hè, staat op 1 been. Dus versnipperen, ja, dat is de ooievaar. Ik zou zelf misschien nog denken van deze, want dat zou ook nog versnipperen kunnen. Hè? Dat snap ik dan eerder. Maar ja, het is deze eigenlijk. Ja. Ik ben benieuwd of jullie dat ooit eens... en welke kaart er dan bij komt. In ieder geval wel deze 2 dan, hè? Dus die of die. En dan de ooievaar, wat dan volgens het boekje zo is. Maar het kan ook zijn dat je daar deze voor trekt. Of een van de kaarten die jullie zelf hebben gezegd eigenlijk. Dus dat kan. De laatste. Ja, even kijken hoor. Ja, dit heb ik ook ooit eens gelegd voor mensen en voor iemand. En dat is ook zo uitgekomen. De woning, dus je hebt net een woning gekocht en die vertoont gebreken. Dus dit is de laatste kaart die ik ga doen met jullie. Dus je hebt een woning gekocht en die heeft gebreken. Welke 2 kaarten van het gewone Lulleman zijn dat? Dus de woning heeft gebreken. En wat ook nog kan, de woning heeft gebreken, maar het zijn gebreken als elektriciteit. Of ja, dat. Want daar kan je ook 2 verschillende kaarten voor leggen. Dus de woning heeft gebreken. En dan zou het zelfs nog kunnen zijn dat het elektriciteit is. Ik ga ze even allemaal erbij leggen. Ik lees het huis en de slang. Het huis is gewoon goed, hè, jongens? Dat weten jullie, meisjes. Dat weten jullie, hè? Het huis is, klopt. Ja, huis staat voor huis gekocht of nummer 19e, toren, appartement gekocht. Dus dat is goed, hè? Huis is goed. Dus dat klopt. En dan, huis heeft gebreken. Slang. Ik heb hem erbij staan, slang, hier. Dit gaat om een bepaald gebrek, slang. Ik ben benieuwd of je achter kan komen welk bepaald gebrek het huis dan heeft. Het huis en de muis. Ja, Wendy? Ja, klopt. Huis en de muis. Het huis heeft gebreken. De muizen staan voor gebreken. Klopt. Deze 2 kaarten, die geven aan van het huis heeft gebreken. En, maar ik heb ook wel eens getrokken over een huis. Deze. En dan blijkt dat deze aangeeft dat het huis gebreken heeft in de elektriciteit. Maar eigenlijk is er een andere kaart die elektriciteit aangeeft. Maar dit kwam dus uit met gas of met water. Nou ja, er was iets aan de hand met gas, dat soort dingen. Maar er blijkt dus nog een andere kaart te zijn die echt specifiek aangeeft elektriciteit. En dat zullen jullie misschien waarschijnlijk... Ja, Inge, bingo. De ster. Ja, inderdaad, ik zou hem inderdaad andersom leggen, dat is beter. Zo, jullie zijn goed. Jullie zijn goed. Ja, dat is het.
Deze kaart die wordt andersom gebruikt voor elektriciteit. Dat is wel heel grappig, weet je wel. Ik bedoel, kom je toch niet op. En zo wordt die ook vaak gebruikt voor internet. Als je net een nieuwe date hebt op internet, dan wordt die vaak zo gebruikt. Dus. Nou, het zijn er geen 50 geworden, maar we zijn natuurlijk dik een uur bezig. En ik vond het super gezellig met jullie. En ik vond het echt heel erg leuk. Ik vond dat jullie het heel erg goed deden. Ik ga dit nog een keer nalezen. En er zijn ook een aantal tips voor mij uitgekomen. En jullie zullen het waarschijnlijk morgen misschien ook nog nalezen. Of weet ik veel van de week of volgende maand of wat dan ook. Als je nou een legging doet, er komt iets uit van wat hier in is gezet. Met een bepaald onderwerp. En het komt ook echt uit. Of je denkt van, oh nee, wacht eens even. Er is nog een andere kaart voor. Zet het hieronder, hè, want ik ben echt gewoon heel benieuwd. Daar kan ik weer van leren. Daar kunnen jullie onderling ook van leren. En ja, ik vind dat het ging gewoon heel erg goed. En Inge, heel graag gedaan. Ik vond het heel erg leuk om te doen voor je. De volgende keer, ik weet nog niet wanneer, of dat volgend weekend is of niet. Dat weet ik nog even niet. Maar ik wil het de volgende keer hebben. Ook weer een oefening. Ik heb hem al opgeschreven. Mandy, ja, het was super gezellig. Ik vond het heel erg fijn dat jij er was. Ik heb een heel lief hartje van mij. Heel lief hartje. Vorige keer was je er ook bij en dat vond ik heel erg geweldig toen we het over engelen boodschappen hadden samen met Fieken. En dat vond ik ook echt, vond het heel erg mooi. We denken er best wel vaak aan, hè? Aan dat zeg maar. Dus Inge, bedankt. En Mandy en Stephanie, nou, voor jou ook. Ook een hartje voor jou. Ik vond het echt ook met jou superleuk. En ik vond het sowieso een hele leuke groep. En, ik vond dat jullie het heel erg goed deden. Ik ben echt trots op jullie. Ik ken jullie niet persoonlijk, maar ik ben gewoon echt trots op jullie. Volgende keer ga ik het hebben over beroepen. En dan zal je denken, hoe gaat het dan? Nou, ik zal één tip van de sluier oplichten. Ik ga dus 50 beroepen, zal waarschijnlijk, want het is maar 1 kaart. Maar wel met de Expanded Le Mans. Dat zal ik er van tevoren wel weer bij zeggen, mocht het echt zo zijn. Helgje, hartstikke lief van je. Hele fijne dag voor iedereen. Nou, super. En ja. Ik zie nog meer. Hartstikke bedankt. Ja, super van jullie. Fijn weekend, dankjewel. Nou goed, ik zal eentje vast noemen. Gaat om een beroep. Chirurg. Welke kaart, dus even dat ik zeg voor volgende keer. Welke kaart van, het gaat niet om de Expanded Le Mans, maar de gewone, geeft het beroep chirurg aan? Dit heb ik niet zelf verzonnen. Dit is weer zoals het is. Zoals het mij geleerd is. Maar ook echt uit is gekomen. Dus welk beroep geeft chirurg aan? Oh, Inge, dat is niet zo, maar het is briljant gevonden. Ik ga zeggen wat ze zegt. Toen zei ze, ja, ik begrijp hem volkomen. Geweldig. Het is alleen niet zo. Maar ik begrijp een snijjeutje. Ja, leuk. Ja, dat bedoel ik leuk. Geen leuk onderwerp natuurlijk. Ja, aan de andere kant, het is ook wel weer interessant. Maar inderdaad, dit is het niet. Maar ik zal zeggen welke het wel is. Maar ik begrijp jullie, want het is de doodskist. De lijkkist, die chirurgie. Ja, en het kwam ook uit. Ik had een gesprek met een meisje wat basisarts werd of wilde worden. En nog niet goed wist wat ze daarna wilde worden. En toen had ik chirurg en dan kwam, ze zegt het en het plopte uit mijn dek. Ik zeg, nou ja, dat trek ik net, weet je. En ik had nog gekeken, wat betekent deze kaart dan? Ja, chirurg. Helemaal verbaasd. Nou ja, en toen zei ik van, nou ja, er waren 4 of 5 dingen wat ze wilde. Ik zeg, nou, ik denk misschien deze wel, dat het wel uit zal komen. Dus dat. Nou, dit was hem dan echt. Super bedankt jullie, dat jullie gekeken hebben. En Jacqueline, ook super dat ik dit voor jou mocht doen. En leuk dat je erbij was. En nou ja, jullie dobbelstenen. Nee, geen dobbelsteen. Maar lijkkist inderdaad. Dus, een hele dikke kus van mij. En ik zal kijken of ik volgende week weer deze tijd live kan. En anders wordt het de week erop. Ik kijk even. Ik geef het wel ruimschoots een paar dagen van tevoren aan.
En dan zou ik het leuk vinden als jullie weer hier zijn. Nou, tot ziens. En dag Stefanie. Ja, tot snel. En dat jullie je kaarten weer hebben. En nou ja, hele mooie dag morgen. Als jullie nog vaders hebben. En goede band ermee hebben. Dus nou, doei doei. Tot volgende keer. Doei.